zag dat, lieve vrienden. Ik denk, ik moet even stoppen. Ja, zo lieve vrienden, een hele goede morgen allemaal gewenst. En ik hoop dat jullie een hele fijne dag mogen beleven na alles wat er gisteren is gebeurd. Maar in ieder geval, welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ik moet heel snel opschieten, want ik moet nog met meisjes uit en rond 10:45 zou er een huishoudelijke zorg komen. Weer een ander. Baby, geloof ik. Zoiets. Weet ik veel. Ga dan maar weer lekker klanken voor elkaar heen bij het bedrijf waar ik zo een hekel aan heb. Maar ja, wat doe je eraan? Mijn rollator staat al achter me klaar. Mijn oorbellen er weer in. Ja, ik heb mijn heksen er maar weer even erin. Dat vind ik wel zo leuk. Er zit ook een kleurtje bij wat bij mijn shirt past. Dat is van de bezem. Dus ja, helemaal leuk. Dus komt allemaal goed, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet ervan met hetgeen wat jullie doen en met wat wij doen. Ik zou zeggen, tot later. Ik zag dat, lieve vrienden. Ik denk, ik moet even stoppen. Hoe mooi. Ik kan niet tellen hoeveel er zijn. Maar dat doen we thuis wel. Hoe mooi. We zullen snel weer verder. Water. Ja, lieve vrienden. We gaan even lekker de hort op. Ik neem jullie mee. Ik laat de meiden thuis. Want ik ga met de scootmobiel. Want ze zijn op de postbrug. Of weet ik veel hoe die brug heet. Dat weet ik even niet meer. Maakt ook niet uit. Het is een brug. Daarmee uit. En ik kan niet omhoog of naar beneden. Het is een vaste brug. Want ze zijn daar weer bezig met de 3D street painting. Dus ja, dat is mooi, dat is leuk. We gaan er natuurlijk daar weer heen en dat gaan we weer volgen. En op de vlog gooien, ja, zeker te weten. En daarna moet ik boodschappen doen. Daarna ga ik ook nog eens rozen kopen, rode rozen. En dan neem ik van die goedkopere bosjes. Ik moet daar kaartjes bij hebben en bindertjes. En op alle kaartjes komt te staan. Voor Peter R. de Vries. Rust en vrede of wat dan ook. En ik leg door de held al een beetje heen verspreid. Dus dat ga ik eerst naar de 3D painting. Dan rozen. Dan boodschappen doen. Dus een druk middagje. Dus ja, we zien wel waar het schip strandt. En dat is natuurlijk uiteraard weer hier thuis. En ik hoop dat de rozen niet al te achterlijk duur zijn. Want anders gaat dat ook weer niet door. Want ik moet het wel doen met mijn centjes. Hè? Ja. Ik kan dan ook nog wat van mijn spaarrekening afhalen. Ook dat zou nog kunnen. Maar we zullen het beleven. Want ik krijg pas andere week weer geld. Ja, dus. Moet kunnen allemaal, ja, de 20ste, rondom de 20ste. Wanneer is het de 20ste? Ik weet het niet eens uit mijn hoofd. Het is nou de 16e. Zullen we zien? Dat is dinsdag. Oh, nou kijk eens aan. Nou, dat komt allemaal goed, lieve vrienden. Ik neem jullie daar lekker gezellig in mee. Het is natuurlijk weer een lach en een traan, uiteraard. Ja, ik kan niet anders, hè. Nou, zo'n kanje, dat, ja, hij had dit, dat, oh, ik ben nog steeds boos, hè. Als ik het heft in handen had, dat ik rechter had kunnen wezen, nou, dan had ik gezorgd dat er hier een elektrische stoel kwam, ja. Zo'n man is niet het woord man meer waard, want hij is nog minder dan dat wij zijn, zeg maar. Want wie gaat er nou een ander vermoorden? Wie? Weet je waar het eigenlijk moet beginnen om zoiets niet meer te kunnen? Een normaal persoon zoals jullie en ik mogen geen wapens bezitten. Maar hoe komen wij, jullie en ik, aan een wapen?
Een revolver, pistool, geweer, noem maar op. Dat wordt verkocht. Gewoon in de winkel. En ik dacht, ja, niet hier in Den Helder, hoor, dat hebben we hier niet. Nee. Maar Amsterdam, Den Haag, Schiedam, zoek maar op, Rotterdam, die grotere steden. En dan buitenland, hè. En internet, hè. Ja, doe het maar via internet. Je hebt er zomaar eentje in je huis. Dat moet allemaal verboden worden. Ook via het internet. Je mag geen wapens verkopen. Strafbaar feit. Doe je het wel, nou, dan hangt er een goede straf boven je. Ja, dan kun je de gevangenis in. Moet je maar niet doen. En jij weet nooit niet wie er aan de andere kant van het schermpje ook zit. Als het via het internet gebeurt. Ik ken wel een jochie van 6 wezen die denkt dat het een speelgoedgevolvertje is. Vroeger, dat mijn kinderen klein waren, ze kregen geen vechtspeelgoed hoor, nee. Geen pijl en boog, want dat was vechten. Geen pistooltjes, nee, daar hield ik niet van. Want er is al genoeg ellende op de wereld, dan hoef je het niet je kinderen nog een keer bij te brengen. Nee, vind ik niet nodig. Maar in ieder geval, wie ben ik, hè? Ik ben ook maar een mens van vlees en bloed en ik heb zo goed mogelijk als het kwaad het ging mijn kinderen weten op te voeden. Enkel, ja, het gaat niet altijd van harte en het wordt er ook niet altijd met harte van je aangenomen. Maar ja, daar kan ik niks aan doen. Nee, dat is hun probleem en niet dat van mij. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ga proberen rozen te verspreiden voor onze Peter. Want er was een oproep gedaan door een Brabantse advocaat. Die had op Twitter gezegd van, maak Nederland, hoe zei die dat? Bedek Nederland met rozen. Ja, en die zei, leg ze op het station, leg ze op een trottoirband, leg ze op een, maakt niet uit waar, gooi ze uit je auto vandaan, hup, dat weet je wel. Als je maar uitkijkt dat je er niet een andere auto daarmee belemmert. Ja, zodat het een beetje rustig is, maar gooi ze uit je auto vandaan. Zit je in een trein met raampjes, nou draai het raampje even open en gooi het maar naar buiten toe. Of in een bus, of dat enigszins mogelijk is. Doe het nu. Ja, gewoon doen, net als ik. En ik laat het jullie ook zien, want ik neem jullie mee. Nou ja, je ziet zo wat het moet worden, hè. En hoi. Ja, enkel ja, die hebben we hier niet. Maar maakt niet uit, het is leuk. Of niet dan? Hij is natuurlijk nog niet af, maar hij wordt wel mooi. Of niet dan? Ja, het wordt een haai. Voor op YouTube, hè? En een vlogster. Ja, echt heel gaaf. 1 week is 7 dagen. Nou, lieve vrienden, daar heb ik in het kaartje geschreven. En dit is de voorkant van het kaartje. Auw. En dat zijn de rozen. We mogen ze hier niet overal neerleggen, dan behalve bij het station. Dus dat gaan we doen. Ja. En ik laat ze mooi inpakken door een lieve vrouw die erachter staat en niet erop wil. Nee, ze wil geen reclame maken voor de zaak. Nee, ook dat niet. Dus, maar oké, dat past ook niet bij dit. Ja, lieve vrienden, het is allemaal niet leuk. Het is droevig en mooi tegelijk. Deze zijn dan van mij. Er is een kaartje bij.
troost voor het nieuwe leven. Ik hoop dat er zoveel meer bloemen mogen komen liggen. Dat de mensen nog meer bloemen kopen en hier neer zullen leggen. Echt. Ik hoop het zo. Zo bijzonder. Ja, lieve vrienden, ik sluit maar weer af. Ja, lieve vrienden, we zijn weer aanbeland bij de haai. En ja, de kunstenaar die is er aanwezig. Dat hij is wat aan het opschrijven, wat weet ik niet. Ja, en ik mag er dus niet erachter, want er loopt een lintje voor mij langs. Ja. Dus ja, zo. En je moet het maar kunnen. Ik kan het niet. Hallo. Hallo. Komt op YouTube? I speak English. YouTube. YouTube? Yes. Okay. Corina. En ja, de beestenbol. Je moet het toch in Nederlands doen dat. Ja, haaien in een helder. Kijk maar uit dat je niet wordt gepakt. Ja, bijzonder. Dat, ja, we gaan iedere dag nog even weer even kijken. Om hem toch te volgen hoe en wat. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis, zoals jullie allicht kunnen zien. En ja, wel weer het een en ander eventjes meegemaakt, hè. Ja, eventjes een bloemetje gekocht. Natuurlijk dat even op de film gezet. Toen naar het station gebracht, want het mag geen kwartier in Den Helder bij het station, maar ik denk op meerdere plekken. Ik had met iemand gesproken die zei, ja, het heeft een vrouw voor elkaar gekregen dat het daar mag. Nou nee, dat was dus niet waar, want ik heb het uit een betrouwbare bron waar ik de bloemen heb gekocht. De winkeliers met elkaar, die zijn met de gemeente in beraad gegaan en die hebben toestemming gegeven om bij het station neer te leggen. Dus het is niet één mevrouw, nee, de winkeliers met elkaar. Dus ja, hartstikke fijn dat het toch op zo'n manier mag en dat er een plekje ontstaat om Peter R. de Vries te herdenken. Dus morgen gaan we weer even heen kijken of er weer wat meer bijgelegd wordt of wat dan ook. En de dames die zijn buiten aan het spelen en Kandal of die zit hier. Oh, die loopt nou net weg. Die zijn aan het spelen buiten. Dus ja, helemaal geweldig. Helemaal geweldig. Lekker, hè, dat ze zo bezig kunnen zijn. Ja, echt wel. Maar oké, lieve vrienden. Ik heb een bakje koffie. En daar komt meneertje Kandal aan. Hé? Ja, hé?
Boink. En een bak koffie. En uiteraard een bahahahahanti. Ja. Wat wil jij? Ja, je wilt hebben dat ik het keukenraam weer open doe, maar zo is het niet. Nee, ik ga het keukenraam niet voor jou open doen. De tuindeur staat nou open, dus je kan naar buiten. Zo simpel als wat. Dus ja, dat dus. En ik had gezien dat ik een paar appjes binnen had. Onder andere van Mario en Marianne. Dus ik ga even kijken wat die hadden. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet nog verder van jullie dag. Hé, hey, schoonheid. Elwing. Elwing. Maar ik heb nog een schoonheid, die ligt daar lekker te slapen. Ja, ja. Elwing. Elwing. Hi. Hi, moppie. Hé, ik ben mijn moppie. Heel. Dat is mijn andere moppie. Ik heb twee lieve moppies. Maar ik heb ook lekker eten. Ja, zigeunersnitzel. Witte boon op tomatensaus. Met spekjes die ik gekruid heb. Dat gebakken. Een bakje koffie. Nou ja, dat hoef ik niet te benoemen. Wel, nee. Dus ja, ook lekker lekker. Dus het komt allemaal lekker in orde. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, smakelijk eten, bon appetit en prutjes. En een hele fijne, liefdevolle avond gewenst. Ja, zo lieve vrienden, ik zit in de keuken en dat heeft zo zijn redenen. Ik ben druk aan het werk geweest, zodanig dat mijn bril helemaal vet en beslagen is. Dat maakt niet uit, nee. Ik heb de koelkast van binnen helemaal schoongemaakt en opnieuw ingedeeld. Die la hek dus leeggehaald, de inhoud weggegooid en opnieuw ingedeeld. Dat is voor de diertjes. Dit is voor mij. Dus ja, en dat is helemaal schoon. Ik ben er weer blij mee. Ja. En nou moet ik enkel dat beetje nog even doen. En is dat ook weer schoon. En hier geef ik de planten buiten water mee. Dus ja, helemaal geweldig. Deze te bewaren kan. Dus daar heb ik toch een deksel mee bij. En die gebruik ik verder dus niet meer voor drinken of wat dan ook. Dus ja, die gebruik ik als waterkan voor de planten buiten. Nou, die kan ik nog opruimen. En uiteraard, ja, heb ik Karen aan de telefoon en die was ook bezig met haar koelkast op te ruimen. En wat leuk was, we hebben allebei dezelfde koelkastcombinatie. Ja, ook dat. En dan wordt hij nog wazig ook. Zo, kom op. Hij wordt, nou, zo ja. Nou ja, dat moet ik dus nog steeds doen, maar ik moet eerst hier maar eens opruimen. En Kandalfie is uit zichzelf binnengekomen. Die zit achter de deur. En ik ga nou eerst even een bak koffie maken. Dat heb ik wel verdiend. Of niet dan. Ik vind van wel. Ik zal eerst mijn bril eens schoonmaken. Want die ziet er niet uit. Zo vies. Ja. Dus dat komt allemaal goed, lieve vrienden. In ieder geval. Tot later. Ja, lieve vrienden. Zoals jullie zien, zit ik alweer op mijn bed. Ik heb mijn make-up al verwijderd. Alleen moet ik me nog even uitkleden. Ik heb mijn kleren nog aan, et cetera. Hier zit onze Kandalfie. Oei, oei, oei. Dag. Dag. Daar ligt onze Elwing. En nu moet ik dat aan de kant hebben. Nou, ik heb er niet eens hierbij, maar dit bolletje hier, oh, dat is onze Rijka. Dus ja, dan weten jullie het. Ze ligt dus lekker hieronder. Ja. En die ligt er ook lekker bij. Wat moet jij nou? Moet je er ook onder? Dat ligt Rijka. Ja, doe maar. Nee? Nee? Toch niet? Nee? Toch niet? Ach, hoe is hij toch, hè?
Goedje. Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, het is al laat. Hoe laat leven we eigenlijk? Ik weet het niet eens. 30 uur geweest. Ik heb er al die tijd met Karin zitten te kletsen. Hartstikke gezellig. We hebben een spelletje gedaan. We hebben een vlog in elkaar gezet. Was zo leuk. Ja, zij in Den Haag, ik hier in Den Helder. Maar het moet allemaal kunnen. Dus ik zeg, lieve vrienden, lekker slapen. En morgen gezond weer op. Althans, over een aantal uur. Ze zeggen, tot dan.